De spreekwoordelijke stekker die deze week uit het kabinet in het Antonius ziekenhuis en juist weer uit de noordelijke geerwerking. De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen mijn gasten. Hij ziet Santje hier in de Tweede Kamer van het CDA en we hebben al jaren de vol van het kabinet troch de PVV en is nou burgemeester van Ljouwert. Siebrand Buma, welkom. Voor jou de volgende stelling. Types liek als Geert Wilders binnen de reden dat ik waarom wil naar Den Haag. Nee, is niet de reden. Ik wil net waarom, maar het is net de reden. Ja. Hij komt haast heel kwaad, hè? Ja. F-24 in Ljouwert, de Rietzeel in Zuidwest-Friesland, een kribbeloperatie in Friesjes. Hij doet het al hier, uw journalistieke toezenpoort. Hajo, Bootsma, welkom. Vanuit de volgende stelling, 336 dagen kabinetschoof. Wie 336 dagen te volle? Nee. Zij wie in het verliezen alles de mem van de culturele haatstijd. En werpt er al op als beschermvrouw van het Snitzer ziekenhuis. Burgemeester Janne Witske de Vries van Zuidwest-Friesland. Ze knikt al ja. Van jou dan ik de volgende stelling. Snitske net zonder het Antonius ziekenhuis. Ja. Dit binnen mijn gasten en dit wie de Aroene Frieske Wieken. Na 336 dagen komt er een einde aan het Rjochtse kabinet schoof in. Heel teleurstellend, heel kwalijk, want dit is echt net goed van Nederland. Voor u is natuurlijk de discussie omgaande alles wat mijn landbouw te krijgen had. Stikstof, de pasmelders. Ja, dat binnen toch wel wichtige zaken. En daardoor komen mensen nog langer in onzekerheid. En dat is denk ik net een goede zaak. Een lang reed lint in het centrum van Ljouwert. Zo'n 2000 mensen demonstreerden in rede kleding tegen het geweld tegen de mensen in Gaza. Nog net eerder kwamen er zo'n soort mensen in de Frieske haatstijd bij voor een demonstratie voor Gaza. Ontzettend blij moet ik zeggen met de opkomst. Ik had echt een opkomst verwacht van ik denk 200 man. Wij trekken een rode lijn tegen het geweld tegen de Gaza. Omdat tegen het vermoorden en uithongeren van heel veel onschuldige mensen ben in Palestina. Militaire opleidingen in Friesland die zijn populair. Zowel bij Virda als bij NL Stenden zorgen ze een soort nieuwe oormeldingen. Ik ben niet leeg begonnen, omdat het altijd meer roeping geweest is. Ik heb er altijd al van genoten. Nou, hartstikke mooi green pak natuurlijk. Ja, dit weer de Aroene Frieske Wieken. En zoals altijd, je weet het natuurlijk als verste joggers en harkers van deze podcast en televisieshow. We beginnen met de vraag, wat voor cijfer jou je hem deze week en waarom? Janne Witske de Vries, burgemeester van Zuidwest-Friesland. Ja, ik kom op een 6. 6? Ja. Zuiver. Ja, zuinig, nou zo. Maar ik zal hem even uitlezen, want ik jou Zuidwest-Friesland deze week een 8. Ja. Maar ik jou het landelijke regeer jou ook een 4. En dan kom ik op mijn 6 en die 8 van Zuidwest-Friesland, die ga ik eigenlijk juist beleven bij u in de Rietzeel. Hier hebben we een heel mooi gesprek met de Riet over de lokale democratie. En kwamen de Rietsleden eigenlijk tot de conclusie dat bij u we heel vaak wisselende meerder- en minderheden hebben. Dus dat er hier sprake is van blokvorming, van oppositie, coalitie, pad. Het is dualisme. Dat is weer dus heel erg mooi om dat mogelijk te constateren. En ik denk, nou, dit is, hier word ik gelukkig van. Mat? Ja, hier word ik gelukkig van. Nou, en landelijk zoen ze daar, nou, wat van leer ik? Je bent het voorbeeld van eigenlijk wel. kabinet Schoof. Dat is mooi om te zeggen, Buma. Is dat bij jullie in de Rieslid? Ben je een voorbeeld van kabinet Schoof? Nou, ik moet zeggen, ja. Maar ik denk dat alle gemeenteraden in Nederland wel een voorbeeld zijn voor het niet bestaande kabinet Schoof. Oh, ja, oké. Maar zeker, ja. Maar ik vind het wel heel mooi wat ik uit Zuidwest hoor, hoor. Ja. Wat zie je jou deze week dan? Nou, ik kwam eigenlijk op hetzelfde. Dus zonder gesproken te hebben, kijk ik ook positiever naar de dichtbije omgeving dan naar de wereld buiten. Ja. Dus ik kwam, zeg ik heel eerlijk, ook op de 6, maar dan wel omdat ik het zo sneu vind om aan een week een onvoldoende te geven. Maar wat ik in Den Haag zag, dat vond ik diep bedroevend. Ja. En heb ik natuurlijk zelf van dichtbij meegemaakt, dus ik doorleef dat ook alweer. En gewoon dichtbij in Friesland, ik heb hetzelfde als Janne Witske, zijn we best wel ook wel weer heel mooie dingen aan het doen. Ik zeg altijd, als de wereld meer een puinhoop wordt, maken we onze eigen tuin gewoon een beetje mooier. En we gaan de hele binnenstad vergroenen in Leeuwarden. En deze week hebben we nog besloten tot 2 mooie uitbreidingsprojecten bij Warten en Wergeer, ook in de dorpen bouwen. Ik wil je straks best alle kans aan nog even wat mooie dingen van Jonge Gemeente te belichten. Maar het is dus een size. Dat doen we het hele oor. Ik jou een 8 aan de eigen gemeente en een 4 aan het landelijke. Okay. En ik moet zeggen,
daar jeert echt het internationale vol bij. Ja, dat snap ik. Collega Hajo Bootsma, wat was hier voor jou stoor deze weekend? Nou ja, ik jou hem een dikke trein. Oh. Nee, hij gaat spieren door voldoende. Hij kreeg krek en rekken van mijn garage. Oh. Hij moest verkeuring. En dan, achterom dan hij... Ja, dit is het die zeer. Dus, ja. Maar ja, dat weet je dat een keer gebeurt. Hele maand salaris naar de knoppen? Als je hield wat terug voor jou? Ja? Ja, nou ja, goed. Je weet dat het een keer gebeurt. Dat je bij een auto, dat je een auto haalt, dan moet je betalen. En ik onderhoud hem goed. Alleen ja, de rem, Tesla? Nee, de remmerij wiest ik. En ja, en dan mat je. Dus, maar dan ben ik aanstonds wel veiliger. En ik denk dat ik naar de takken sta, dan heb ik die kast nog wel makkelijk. Dus dat scheelt wel. Even wat jij er aan oor in dit programma. Hebben we nou al de vraag van Den Haag. De vraag uit Den Haag. Ja, voor u is het een hele nieuwere week vanzelfs. Want zat jouw verzel haar. Het kabinet is vallen, Wilders had de stekker eruit lutsen. Dan hebben we de debatten op viert en er wordt een heel soort op praat. Er wordt ook een heel soort op skreun. Gewoon zei ze, Wilders had faalt. Oren uit zijn achterban zei ze, hij had het goed dien. Nou, de vraag voor deze week gaat vanzelfs daardoor. Wat vind jou? Had er het goed dien of had er faalt? En wat vind jou überhaupt van de val van het kabinet? Ja, dan wordt natuurlijk ook skreun, bijvoorbeeld terug het Parool. Wat betekent dit voor Amsterdam? Ja, het laatste pad van de vraag is dan natuurlijk, wat betekent dat even jou van Friesland? Ja, dit weer natuurlijk Antje Jelle Soeboer, onze Friese politicus van de NSC, die natuurlijk ook in het kabinet zit. Janne Wiske de Vries, even beginnen met jou. Of kan het voor jou eigenlijk als een verrassing? Nee. Kan het eigenlijk überhaupt voor je als een verrassing? Nee. Toch stiekem, nee? Nou ja, het moment is altijd weer, toch, ik sta toch weer perplex als het gebeurt. Moet ik toegeven, dat wel. Ja. Waar zit hem dat dan in? Nou, omdat het zo schadelijk is voor het hele land. Het is werkelijk vreselijk. Een jaar lang staat Nederland weer stil en er moet ontzettend veel gebeuren. En dan om echt wel heel erg kleine politieke redenen van een politieke partij valt het kabinet. Ik denk dat mensen misschien nog wel onvoldoende beseffen wat er dan wel niet stilstaat. Ja, laten we dan toch eerst maar even hebben hoe de reden van die val. Weten we nou eigenlijk precies wat die reden nou eigenlijk is? Of kunnen we concluderen dat het een beetje vaag bedoelt? Nou, je hebt een reden en een reden. Je hebt de reden die op tv is en de reden die erachter ligt. Had je het idee dat er dan wel verschil tussen zit? Nou ja, de reden op tv is immigratie, 10 punten en de anderen willen het niet. Als ik het terughaal zoals het 12 jaar geleden ging, komt er een moment dat Geert Wilders het best wel eng vindt om een besluit te moeten nemen wat niet altijd makkelijk is om aan zijn achterban uit te leggen. Of dat er iets gebeurt wat hij niet makkelijk vindt uit te leggen. Van druk je nog eventjes, je ziet in Den Haag op het moment dat PVV de gedoogpartner weer en die stapte er toen uit. Ja, en deze week kwam dat allemaal wel weer aan mij voorbij. Want ik heb feitelijk meegemaakt dat we bij elkaar zitten en dat hij zei, ik stop ermee. De mededeling deed en we echt totaal verbijsterd, wat je nu ook ziet, achterbleven. Van, maar we hebben nog een land wat verder moet. Maar ik zeg heel eerlijk, dat interesseert hem niet echt. Politiek is bij hem toch veel meer de peiling, de eigen partij. Dat heeft hij toen ook tegen ons hardop gezegd. En heb ik ook wel eerder naar buiten gezegd. Op een gegeven moment zei ik, maar we zitten hier toch voor het landsbelang. Nee, ik zit hier voor mijn kiezers. Dat boeit hem net? Wat zeg je? Dat boeit hem net. Nee. En dat is wat hier gebeurt. Dus hij is dan blijkbaar bang om, in dit geval rond asiel en immigratie, te veel te moeten inleveren, te weinig resultaat. Zit voor beslissingen rond internationale veiligheid, rond de huur. En dan kan je altijd 2 dingen doen. Dan kan je zeggen, vervelend, maar we moeten door. Of je loopt weg. Ja, het is weer gebeurd. Ja, kijk, voor deze opnames trouwens bekendmaken dat de boodschappenbonus in het er ook is. Dat die huurtoeslag dus eigenlijk de AGIT. Dat is eigenlijk ongelooflijk. Jo bent burgemeester van Zuidwest-Friesland. Ja. Even naar de consequenties van jullie als gemeente. Had dat gevolgen? Ja, wist. Want het land zit weer stil. Hè? Er werden verkiezingen georganiseerd. We hebben een demissionair rompkabinet. En er moet weer vastgesteld worden wat is dadelijk controversieel en wat kan nog verder. We hebben als gemeente natuurlijk al je te krijgen, maar die gemeentefinanciën, dat ravijn hier is een liedstikje opschoot. Maar dat is net structureel oplost. Dus dat wordt het nog langer. En intussen hebben wij zoveel te doen als gemeente. Met wenningbouw. Nou, stikstofprobleem werd net oppakt. Dus het rint bij ons ook vast. Wij hebben verlet van die spreidingswet. Die bestaat nog. Hè? Dus wij werken nevens de spreidingswet.
Nog altijd. Nog altijd. Ja. Maar dat jouwt een heel soort onrust in de meerskip. Daar hebben we alle last van. Dus wij hebben verlet van een robuust en stabiel kabinet... wat weer een lijn voor de toekomst uitzet. Nou, dat wil een PVV, maar die willen het inwerken. Nou ja, maar dat moet je in het kabinet oplossen. Daar is een kabinet voor. En daar ren je net van voort. En dan treed je op in dat algemene belang. En als je dat net kent, ja, dan moet je geen bestuurlijke verantwoordelijkheid nemen. Ja, maar meneer Buma, dat zou het Wilders. Wij willen het al hier oplossen, maar wij willen gewoon heel iets inhouden. Ja. Inwerken. Ja, het grappige is, er kwam vandaag net iemand tegen die mij hierop aansprak en ook zei, wat is Wilders tegengewerkt? En toen zei ik, van ja, als je iets wil bereiken, moet je met anderen praten, omdat heel veel mensen een andere mening hebben. Dat is geen tegenwerken, maar we zijn een vrij land. Ja. En politiek is zo ingewikkeld, omdat je niet kan duwen en dan gebeurt het wel. Maar omdat je inderdaad stap voor stap moet proberen mensen aan je kant te krijgen. Als je dat niet wil, moet je niet regeren. Nee. Maar het pijnlijke vind ik dat mensen, ook nu, dat hoorde ik nu weer, toch echt geloven dat die tegengewerkt is. Ja, maar dat is natuurlijk wel het narratief wat er toch een heel soort mensen ja, nou ja, je kan er in Amerika president mee worden. Ja. Dus ben je daar in Nederland niet bang voor dat we die kant op gaan, of misschien al daar binnen? Nou ja, vergeet niet, de grootste partij van Nederland is de PVV. En kijk wat voor regering we hebben, met ook een aantal partijen die ook helemaal nieuw zijn, inmiddels in de peilingen weer naar 0 gaan. Dus er is heel veel onrust in de wereld. En die zorgen en die onrust, die is heel goed begrijpen. Maar ik geloof nog altijd dat de politicus ook wel de verantwoordelijkheid heeft om 1 stapje verder te springen dan mensen geneigd zijn te doen. Er wordt altijd gezegd, politiek kijkt alleen maar naar morgen. Maar ik denk dat heel veel politieke partijen best wel verder kijken. En het gekke is dat de politieke partijen die het hardst zeggen dat ze opkomen voor de mensen in de toekomst, eigenlijk misschien wel het meest kwetsbaar zijn voor die toekomst. Dat is een beetje, dat vind ik het ongelukkig. Maar je zit er wel van dat je best zegt dat politieke partijen vooruit zeggen. Maar ja, een van de problemen die je vaak zien komen. Nou ja, neem Big Leaks het voorbeeld van boeren. Boeren die willen net perspectief van morgen. Nee, die willen perspectief voor de hele lange termijn. Die zeggen van we willen het zien niet vooruit. Nou, hetzelfde geldt voor investerings die dienen worden in defensie. En neem maar tal van oorzaken op. De mat yield in, dat betekent dat er energie, de mat investeerd worden. Waarom slag het dan net om daar voor langere termijn overeenstemming moeten brengen dat hier nodig ik in vrede nog. Nou ja, neem de boeren nog maar eens. Hè. Wij winnen heel vier met gebiedsplan. Wij winnen in perspectief van de boeren voor de langere termijn in Friesland aan het bieden winnen. En perspectief van de natuur op die schaal van een gebied. Want daar moet het oplossen. Het NLPG of NPLG? FPLG en NPLG. Dat het nationaal programma landelijk maar dat gaat Femke Wies van de minister BB daar nek omdraait. Ja, dus dan binnen middelen vallen er onder bij. En dan zit iedereen te wachten en te zeggen van ja, wat gebeurt er nou? En dat is natuurlijk funest. Want die boeren die zitten voor investeringen, dok het wel, dok het net. En zo komt het net verder. En nou ja, dat houdt alles zien. En dat vind ik wel wat frustrerend onder deze situatie. Ik viel dat je hem net heel positief bent over dit kabinet. Nee, daarom, in de statement, denk ik. De fjouwer voor de Vroot in Den Haag. Ja. En verder van deze weken. Ja. En dat is nog meer dan de treien van die auto. Ja. Maar ben ik positieve punten, kabinetschoof? Nou, ja, ik bedoel, je kan nooit een kabinet alleen maar zeggen negatieve punten. Op zichzelf, als we kijken naar de internationale veiligheid en ook wel het voorbereiden van de dingen die nationaal moeten gebeuren. Daar was men mee bezig, ook nationaal, de achtergrond wel. En op zichzelf vond ik bij de start, dit kabinet is gewoon een meerderheid en mag zijn werk gaan doen. Maar je voelt me wel aarzelen. Ik vind het nog best wel moeilijk om bij elkaar op te tellen wat nou besluiten zijn waarvan ik denk, daar is Nederland mee verder geholpen. Ik denk zelfs dat een volgend kabinet weer daar begint waar het vorige ophield. Bijvoorbeeld bij het stikstofprobleem. Ja. Dat is even ver. Het gaat natuurlijk goed in de peilingen maar het CDA, jouw partij. Zoen je hadden dan ik even adviseren om net maar de PV aast eventueel geer te werken? Nou, ik doe geen adviezen, maar volgens mij heeft... Toch vreemd, Jo? Nee, dat advies geef ik niet, maar volgens mij heeft men al eerder gezegd, deze keer ook, wij gaan niet met de PVV meer regeren. En ik denk niet dat ze dat veranderen. Nee, en dan zeg je dat nou ik onjoen, is dat logisch? Ja, dat lijkt mij wel logisch. Ik bedoel, als je Wilders jaren oer van Vroonhoven en van Vroonhoven oer Wilders, dan hebben we het net over een liefdesrelatie. En die hebben ook rond tafel zitten. NEC, de Nederlandse sabotage.
Ja, de Nederlandse sabotageclub. Ja, en zo ben ze heen weer. Shit, die geerwerking is dus een BBB, PV, dat ken nog wel. En de VVD, je zilgo zet ik zijn van. Ja. Weet je, we laten het in het midden. En dan kan een oude liberaal als Ed Nijpels is van, we moeten het niet meer doen. Ed Nijpels wordt daar in die gangen net meer serieus naam. Dus hij kan hoop roepen, maar ja, voor de VVD laat het nog hier. Ik wil zeggen, want kijk, de Antjelle Soeboer, natuurlijk de Friese politicus van de NSC, die zien in de peilingen op 2 tot 4 op dit tijd. Nou, dus het is maar de vraag of die... Antjelle dan. Ja, denk je dat dat dan wordt? Ja? Ja? Nou, we hebben in ieder geval een Fries in Den Haag. Dat is wel hij wil wat geruchten, ja, denk ik toch? Weet je een werk op doel? Nee. FNP eventueel, maar dan zal maar... maar dat weet wel een Schotje. Nee, dat weet ik. En zo Angela daar dan, dat bedoel ik eigenlijk. Ja, dat weet ik net. Nee, dat boetje ben ik net zo. Nee, oké. Als er maar Fries in Den Haag zit, dan moet er meer Fries in Den Haag. Dat is goed Fries al hier. Nou ja, omdat dat zo goed gaat. Ik bedoel, die peilingen schieten als een raket, meneer Buma. Welke ministerpost ambieer je het meest? Frieske zaken. Oh, mooi. Ja. Je haalt wel die hele sign dat je net hebben rondbol. Nee, dat blijft nog zo. Vraag dan maar even een keer gesteld, hè? Dat bedoelt ze. Goed zo. Hoe nou verder? De kiesraad had zijn 29 oktober verkiezingen. Is dat de beste oplossing? Ja, het is wel spietig. Maar ik denk dat het de enige oplossing is. Ja. Denk ik. En, maar wat dan wel speelt, gemeenteraadsverkiezingen binnen vlak achterna. Die in maart. Ja. Dus dan is er misschien nog net een kabinet. Altijd heel lang de formatie. Dus dat vind ik wel... hoe pakt dat uit? En wordt dat weer een reactie op de landelijke verkiezingen? Het is de vorige keer zo geweest zelfs. Hier is provinciale steden, landelijk en Europees. Vlak achterkomen. Ja. Hier strijken hier een verslijende oordeelslag. Ja. Onijs nog. De provincie Friesland stapt uit de minst lobby van de SNN, de Samenwerkingsverband door Nederland. In 2022 is jouw gemeente, de Fries, trainen die samen de SNN. Fjouwer oorgemeente ziet er al bij. Assen, Emmen, Grenzen, Ljouwert. Nou gaat de provincie Friesland dus als een van die 8 partijen eruit. Ja. Bedoel je met Wollin eigenlijk? Ja. Uit de lobby? Je als gemeente Ljouwert ik? Nou, ik denk dat we eerst even voor SNN gaan, want die lobby is maar een lidonderdeel. Juist, die stappen net helemaal uit de SNN. Dat geerwerkingsverband van Noord-Nederland, dat blijft intact. En dat is belangrijk. Want daar doen wij goede zaken malkoor. En dat mag ik vooral trots zetten. Dit gaat door een onderdeel eruit. Ja, misschien, maar wat toch hij ook is dat even nu lezen. Want de meeste thuis die zitten nou hier naar de Sjen. Die denken SNN, is dat boeiend? En waarom is dat boeiend? Nee, het is net boeiend. Oh. Nee, ik trok in naar het volgende onderwerp. Was dat wel. Ja, het gaat om geerwerkingsverband Noord-Nederland. En het mat in principe opkomen voor de belangen bij in de drie en welke provincies. Ja, en de provincies zei, die lobby die smiet dus gewoon net genoeg op. Nee, en is dat logisch? Nou ja, die gaat heel snel de grens staan. Dus ik kies je afvragen hoe goed de lobby van Friesland viert wordt. Maar dan denk ik van, zorg vooral even in de spiegel. Wat doe je zelf? Want waarom had iets van een lobby van SNN al hing je wat naar je provincietak komt? Ik denk dat je meer echt naar jezelf zien moet en naar wat je uitstralen. Als dat je wie is naar een lobbyclub als SNN dan. Want SNN kan best een heel soort van. Want ik denk eigenlijk dat je als Noord-Nederland meer skippelijk volle sterke stenen. Als dat je destijds als bewijs van spreken Zuidwest-Friesland niet zo uit, want vind ik wij wel ik wat. Je bent er in 2022 voor niet belangrijk om in te stappen. Ja, zeker vond ik dat belangrijk. Omdat er zitten 4 stevige gemeenten in. Dat binnen de steden in Noord-Nederland. En ik vond het heel mooi dat er ook een grote plattelandsgemeente Tajekken. Ja. En dat Friesland er met 2 gemeenten zit. En maar de provincie. Dus dat is mooi voor het liekwicht. Dus ik vond dat heel belangrijk. En voor u is het ook belangrijk. En takelijk hebben wij ook orennetwerken waar wij zaken doen. Bijvoorbeeld door de ziekenhuizen binnen zitten wij in netwerk met alle streekziekenhuizen met gemeenten. We hebben ook contact natuurlijk over de Oorsluitdijk, maar de boeren aan de andere kant. Als het door de sluis gaat bij Corne de Zand, dan hebben we oorlis met Flevoland en met Oerisel. Dus maar wat vind je ervan dat de provincie Friesland nou zou stappen eruit? Nee, alleen nog. Uit de lobby? De lobby, die zegt van wij willen die lobby op een andere manier dwaan. Ja. En maar we naar Sjen, wat bedoelen ze dan precies en hoe komt dat eruit te Sjen? Dat zullen we Sjen. Maar bijvoorbeeld voor u, want ik zit ik even te denken, wat die meerwaarde van SNN. Nou, bij de Lelylijn, dat is nog net clear. Maar dat doen we, als we het net maken, die hier wie we helemaal nergens west. Dus daar zit SNN, had er een belangrijke rol in. Maar voor u... Ik weet nog steeds net hoe Joden van Fieder dat de provincie Friesland uitstapt is.
Nou, dat mag ik alleen nog bekend. Dus ze had het bekendmaken. Dus wat betekent dit? En, Je vindt er niks van. Nou, wat betekent dat voor die geerwerking blijft intact? En de haast en de machine van op verschillende onderdelen, onderwerpen, wat is de meest effectieve lobby? En dat verschilt. En dat probeer ik correct aan te gaan. Maar SNN had bijvoorbeeld voor u wel werken in die woningbouw aanpak. Er weer geld beschikbaar, hè, toch het vorige kabinet met Hugo de Jonge. En dat weer vooral voor grote uitbreidingen, hè, bij steden. Dus haast, echt hele grote uitleesgebieden. Dat past net in zijn gemeente die wij binnen, omdat wij volle meer maar lietsere plukken bouwen. Daar hebben wij verlet van. En daar kregen we geen subsidie van. En dat hebben wij dus belobbyd met SNN om dat voor elkaar te krijgen. De Vries wil net zeggen wat ze ervan vindt dat Friesland eruit staat, het video ervan. Nou ja, ik ben ook wel terughoudend om daar veel van te vinden, want de provincie maakt zijn keuzes. Laat duidelijk zijn, wij waren niet van plan eruit te stappen. Nee, en nog steeds net. Nou, dan kom ik precies bij de woorden van Jan Wietske. De vraag is, we moeten nu naar dat hele speelveld gaan kijken. Wat is de beste lobby? En, wat is de beste lobby? Nou, dan kan ik eigenlijk weer zeggen, luister naar wat Jan Wietske net zei. Namelijk, je hebt gewoon verschillende tafels. Ja. Dus in die zin is goed nadenken hoe we lobbyen. Ik kan ook weer een heleboel sectoren opnoemen waar wij weer apart in lobbyen. Ja. Maar het samenwerken in Noord-Nederland is op zichzelf wel belangrijk. Maar ik zie ook wel, Jan Wietske zegt het ook net, dat, nou, denk aan de Lelylijn, noordelijke lobby ook niet te veel Gronings-Drentse lobby moet zijn. Er is ook wel een groot verschil in tempo ontstaan, doordat er in Groningen begrijpelijk natuurlijk heel veel geld omgaat door het herstel, geld na de gas-ellende. Dat betekent dat men daar ook in een ander tempo bezig is met investeringen. Dus je hebt wel verschillen. Maar mijn stelling is wel, dat moet je niet uitvergroten, dan moet je proberen bij elkaar te komen. Nou, deze stap is nu een stap van de provincie en wij moeten samen kijken. Ja. En in die zin is het wel fijn dat Zuidwest ook mee is gaan doen in de SNN. Ja. Dat we ook samen heel erg gaan kijken, hoe gaan we hiermee om? Ja. Ben je er klaar voor? Een bak mayonaise. Ja, een hele bak, zou je het meneer Buurman. Zoals elke week praten we het nice van onze website en van onze app. Ruten, die tril je in de spanningen als een F-24 oervlint. Het is mogelijk vliegende tijd dat er een stevig advies luidt om tal van hoezen om de vlindbasis heen beter te isoleren. Wat houdt het in, Hajo? Nou, het houdt in dat er de motie IJsing is ooit inzien in 2013. Dat is Angelique IJsing zit in de Tweede Kamer voor de Partij van de Arbeid. Die zei, als wij F-24's krijgen, dan moet je op een ijsje naar de loodsisolatie. Nou, we zijn nu 2024 en nu luidt er een vrij goed advies vanuit de stuurgroep die weer bij de commissie Loods in zit van de vleenbaas, alle meesken. En die zeggen van, er moet echt wat gebeuren. Het loodspectrum van de F-24, dat is die hele zwieren bromtoon van die motor, die luidt zo leeg dat de isolatie die nou in die wenningen zit, net meer oeral goed genoeg is. Nou, en daar moet nou echt wat een ding worden en daarvan wordt nog zo'n interventie, je met je werk van maatje. En dat is eigenlijk wel een terugbraak, want hier zit ze heel lang achterom, hier is ze heel lang op wachten. En dat is vooral voor omwenners belangrijk. En wat ik belangrijk is dat nou in het advies zit dat er meer huizen isoleerd worden moeten. Ik zie vroeger op de duurste basiskwallen van Nederland. In Bassum. Nee, die nog duurder. Die zal nog duurder worden, ja zeker. Ja? Nou ja, het zal nog beter geïsoleerd worden. Ja. En een kap op het schoolplein. Er zijn nog een paar dingetjes die er wel heel grappig in binnen. Want als je bijvoorbeeld zegt dat de warmteisolatie die werken dan weer net zo goed mooi voor het isoleren zien lood. Dus we moeten even zien hoe ze eruit komen. Dat is net zo makkelijk. Maar er wordt een stap zet. Hoe warm te sprutsen. Het lieken namelijk al hier zo mooi. 900 wenningen in Heeg. Takkomstbestendig en van slijm van het gas. Ik vind het. Ja, maar Joost is het spietig. Maar Joost bent burgemeester van de gemeente. En de gemeente had de stekker eruit lutsen. Nee. Oh. Nee. Garantstelling. Er weer een garantstelling nodig. Ja, en gaat toch niet nou op details? Jongens, dat gaat om 15 miljoen. Hè? Nee, oké. Maar en dat gaat in de tijd dat de gemeente het echt financieel dreig gaat. Zo, Heeg had eigenlijk last van de wet van de remmende voorsprong. Heeg wie de eerste die het begon met zo'n proeftuin aquathermie. En dat was natuurlijk goud van Friesland, want wij toch fantastisch. We hebben er bij de Roes. Eigen initiatief. Ja, eigenlijk van onderop. Meestal had het zelf en die binnen. Dan ga je als gemeente een garantstelling en die loeken nou erin. De garantstelling van de pad die stiert. Alleen nog, het is eigenlijk nog onrendabel. En dat komt omdat ze moeten
nou, minstens 65% van alle hegemers moeten aansluiten op het naaie warmtenet. En ze hebben 44% hellen. En dan krijgt die business case net roen. En nou, dan hier wij de verwachting dat het kabinet, die had je voor een waarborgfonds in de maak, wat voor die garantstellingen zwaartjes zoeken. Maar dat waarborgfonds, dat wie al het plan in de tijd dat heeg begon hiermee, maar waarom heeg. Maar dat is heel tijd hier voor hier uitsteld. En nu is dat pas eindtakken meer, misschien, maar nu is het kabinet weer van, komt er een keer een waarborgfonds wat voor dit soort garantstellingen zwaar geworden. Dus het is de schuld van de hegemers en van het kabinet? Nee, de hegemers, die zal ik nooit de schuld hebben, want die hebben geweldig hun best doen. Dus ik heb nog steeds de hoop dat er aan een moment komt, ze binnen de tijd eigenlijk een beetje voor. En dat wij jouwen dit nog net helemaal op, alleen wij kennen nou net garantstehen, dat is het punt. Maar dat vind ik wel apart, want aan de ene kant, je wil als gemeente heel graag dat initiatieven, dit soort initiatieven onderop komen, dat krijg je dus een hele meerskip die hem erachter zet, die het maar een plan komt. Oké, je helpt dat oort al net. Nee. Het gaat om een garantstelling. Dat wil net zeggen dat je het geld uit jou. Dan kun je zeggen van oké, we hebben het financieel dreig. Want ja, de gemeente Zuidwest-Friesland moet behoorlijk daar de boezen in dat zijn hem de wijn. Het kost je hem 10% van de begrutting als ik het uit de holle goed ha. Maar je hoeft het geld net uit te gaan. Dan kun je zeggen, hey, een vierder en we zwaren ervoor dat die 64% komt. Ja, dat risico wie zo heeg. Maar je mag ik een reserve. Nee, want dit ging ons weerstandsvermogen te boppen. Want daar hebben we natuurlijk niet zo'n. We hebben het weerstandsvermogen zo'n. En nou, daar kon die eerste garantstelling die we doen paste wel. Maar dit ken er net meer bij. En de hegemers, de groep waarom heeg snapt het ook, ja. En dan zie ik eens naar oren mogelijkheden. Nou, zonder dat waarborgfonds landelijk kunnen wij die stap net zetten. Ja, en dan is het, we binnen kennis net kwijt, hè, want het wie een landelijke proeftuin. Dus de bedoeling van heeg wie ik dat de kennis deelt wordt met oren. Nou, Balk is noodwaande en die binnen weer heel blij met wat ze leren van de hegemers. Nou, dus, het is nog net volledig van de baan. Nee, en ik heb de hoop dat eigenlijk zit dus te wachten op demotiveert ze wel, denk ik. Een landelijke voorziening wees dit soort garantstellingen kwijtkinst, omdat er nog volle meer van onderop initiatieven binnen. En in uw gemeente, het tilt op van de energiecoöperaties en die willen heel graag. Nou, en dat was natuurlijk heel graag faciliteren. Mijn Talma had gekregen als Joep van het Hek besletten zien optreden op de Zwarte Cross in Lichtenvoorde Artesissen. De reden van zijn artesissen luidt bij de nieuwe eigenaar van het festival. Dat is het Amerikaanse investeerder KKR. Zie je dat goed? KKR? Ja, KKR denk ik. KKR? Ja. KKR? Ja. Oké. Is het een goede zaak dat Talma dit doet? Nou, dat vind ik echt aan hem wat hij doet. Ik begrijp gewoon heel goed dat mensen daar echt stelling in nemen. En of hij afzegt of niet, dat moet hij beslissen. Ja, dat snap ik. Nou, dat is mooi. Ja. Het is een grote Amerikaanse investeringsmaatschappij, maar belust niet bij de wapenindustrie. En ik in bezette Palestijnse gebieden. Het zou toch ook wel mooi wezen. Dat je zegt van nou, ik snap die mijn taal maar wel. Ik zoek dat ik dan. Maar Safir ging je net. Je ziet alleen nog maar dat hij zelf weten. Ja, want ik weet, gelukkig hoef ik die keuze niet te maken. Stel dat. Ja, geen idee. Ja. Als ik zou mogen optreden op de Zwarte Cross. Ja. Nou, ja. Ik zou wel komen. Ik vind dat je moet echt je eigen keuzes maken. En ik snap gewoon heel goed dat we allemaal denken, hoe verhouden we ons tot deze vreselijke situatie? Ja. En het zou mooi zijn als je daarover uitspreken, denk ik dan. Ja, maar of iemand meedoet aan de Zwarte Cross, echt, daar sta ik buiten. Hajo, is dat ervan? Ja, dat is ik ben het verslaan bij mij. Het is zijn eigen keuze. Maar ja, ik weet het niet. Had hij een bankrekening... Ik het allemaal zin. Het is terecht goed zo op mijn Talma. Klasse dat het had hij een bankrekening had bij ING, ja, dat is dus schijnheilig. Schijnheilig? Nou, als er een bankrekening had bij de ING en hij zou je van de dovennet vanwege de investeerder, ja, dan zou dat schijnheilig wezen. Ik weet niet of hij die had, maar dan ben ik wel artiest die een bankrekening bij ING. Ja. En die zitten dan, dat gaan we niet doen. En dan weet je de Vries, kun je ook iets meer op die lijn zitten? Of? Dat boeit jou eigenlijk net, merk ik wel. Nou, ik vind wel dat elke niet in der zijn eigen keuze maakt en dat ik mijn uitzoeking uitdraagt. En ja. Ik had 3 keer die meer dat ik trom had.
Oké. Ja. Nou, de vorige keer proberen. Ja, nou, ik vond het wel een leuk onderwerp. Van de mol Ja. bij de vergadering werd ik zo, doe dat nou net dit onderwerp. Maar ik vond het wel boeiend. Maar, we beginnen aan het Antonius ziekenhuis in Snits. Wilst de 4 keer in de plan wie om te fuseren maar het jongenskans ziekenhuis op het Jerveen. Maar Snits had nou de stekker eruit lusten. Kunnen we nou, sinds dat je hem vrienden wieken feestviert hebt, Polonaise roen ha. Hoe word ik het als burgemeester van de onderorige Snits? Nou, feestviert hebben we net, hè, want het is een heel serieus onderwerp. Maar het wie echt wel een opluchting. En ik zeg maar, de pleister is er al uit. En dat gang oer de fusie, dus de vorm en het nieuwe ziekenhuis in Joure. En ik moet eerlijk wezen, wij zeggen dat echt wel onkomen. Omdat het gang om een verkenning naar een voorkeurscenario. En zien al je mitsen en maar. En er moest er een heel soort hoepelsprong worden. En het Antonius ziekenhuis, de rier van bestuur had op een bepaald moment zijn, het risico is juist te heeg. Het geld is er net, de ACM gaat dit waarschijnlijk net goedkeuren. Autoriteit Consumentenmarkt. Ja. Die ziet nooit wat is een fusie. Dus die is heel scherp op fusies. Wij gaan net voor deze vorm, maar we gaan voor gearworking in Friesland. En dat vind ik heel belangrijk om te zeggen. Want dat is nodig natuurlijk. Om dat zoenslandschap in Friesland zo goed mogelijk te maken voor al onze inwoners. Dus hoe belangrijk is dat? Het nou, want voor mij, ik vond het wel een opluchting. Verleden week. Ik denk, nou, de pleister is er al. Nou leidt het spul weer iepen. En nou kunnen we, over de inhoud kunnen we maar ook om een tafel om te zien hoe doen we dat voor al onze inwoners zo goed mogelijk voor de toekomst. Hij was van de morgen de directeur van het Antonius ziekenhuis Spitsen. Wat zei die? Nou ja, die had het. Ik heb het woord gearworking heel vaak gehad. En dat ze toch om tafel matten. Maar goed, ik kan aan de ene kant begrijpen dat ze in gemeente hoe zijn van nou bliert dat die pleister er al is. Maar ik zoek mij zwaar gemaatje over de toekomst. Zeker over de toekomst van de zwaar binnen Friesland. De problemen die er liggen. Nog meer? Nog meer, ja zeker. Want de problemen die er liggen, die binnen net voorbij. Het probleem is, er wordt in Friesland, over dit dossier, als zo'n 2009 praat. En dan ga je het heel tijd over gearworking. Gearworking, ziekenhuizen niet onderling behandelingsuitwisselen, dat de ene specialiteit is daar en de oren is daar en zo moet je eruit komen. Nou, dat is twak in het slaggen. Dat gaat door Friesland voorop en het Fries zorglandschap. Nou, en nou komt vanuit Snits Marcel Kuijn, de directeur, die zei van we redden dit niet op. Wij moeten nou de tak op staan, moeten wij investeren, er moet nijbouwd worden. Wij rennen het in personele problemen aan, wij rennen het in de grenzen aan. We moeten gearworken, we moeten zien dat wij fuseren kunnen. Nou, dat gesprek ben ze omgegaan. En nou, ja, ze van, nee, doch het net, de kosten worden is te heeg. Nou, wist die kosten hebben een puntje. Ik bedoel, hast u 400 miljoen. Ja. En dat is nou, hè. Dus dan hast u waarschijnlijk 600 miljoen als er een keer in 2024 een ziekenhuis gebouwd wordt. Maar het probleem van de zorg los je daar mooi net op. En dan daar hast je inderdaad wel een punt. Want, maar die problemen die binnen ik net zien hier, maar naar het ziekenhuis oplossen. Dus die binnen nou. En daarom vind ik het zo goed dat ik de bestuurder van het Antonius zei. Ik wil Joert om een tafel om te zien hoe wij in die gearworking in Friesland, hoe we zien kennen, hoe we die profielen van die ziekenhuizen zo goed mogelijk deelt zetten. Maar dat is goed dat je dit zegt, alleen dat is het probleem. Dat hebben ze al heel lang en keer op keer rint er ergens een ego en dan blazen ze het op. Nee, maar dat weet ik net maar niet eens. Het is twee keer eerder al gebeurd. Ik denk dat dit gaat nou net om ego's, dit gaat echt om de kwaliteit van de zorg in de toekomst. Zeker. En daarom zie ik nou een hele goede kans, maar de bestuurders die er nou zitten, ik ken ze allebei heel goed, de nieuwe bestuurder van Friesius en de nieuwe bestuurder. Ja, en dat binnen allebei, voor allebei een hele soort respect. Dat binnen vrouwen die het oergrenzen heen kennen. En die het kennen van hoe maakt ze het nou voor uw inwoners het beste zorgprofiel. En Friesius is een heel specialistisch ziekenhuis. Maar een soort investeerd worden. Daar hebben we al hier wat voor oer. Nee, maar even nu praten. Het Antonius ziekenhuis had een hele hoor profiel. Dus dat kan een ziekenhuis wezen. Nou, maar die had een thuiszorgorganisatie erbij. Dat is het enige ziekenhuis in Nederland wat ik de thuiszorg in het ziekenhuis had. Die weer volle meer een ziekenhuis
het is maar een thuisziekenhuis waarbij het meesten zo lang mogelijk thuis wezen kunnen. En Nou ja, het Antonius is voor de heegspecialistische, het Frisius is voor de heegspecialistische zorg. Dat is het ideale scenario. Hè? Het ideale scenario is... Jawel, maar dan zit je dus wel op het punt dat het in het verliezen nog net slag is. En dan vind ik dat je terecht de vraag stellen kunnen van oké, waarom zou dat nou voor slagje kunnen? En omdat het een oren tijd is. Een oren tijd, ja, maar dan moet ze dus wel een keer beginnen met te praten. En in principe is er... Nou ja, er is een hoop stikken maken door deze stap. En dat verneem ik wel, want iedereen zei van, nou ja, we willen best praten, maar dit eerste keer is het loft daar. En Frisius zei ik van, oké, als we praten, dan willen we wel dat een afspraak is en dat het zit. En dan kom je weer op het verliezen. En ik hier het verliezen over ego's. Als er een besluitname worden moest, dan vinden er altijd mensen die zijn van, ja, maar als wij nou iets kwijtraadje, dan krijgen we het nooit over op. We graag nog eventjes bij de kern. Zit dat nou net in nee, dat snap ik. Maar de discussie gaat vooral over van, moet je nou geerwerkje fuseren of net? Er is nou verkeerd om het ziekenhuis in Snits te behouden. Wilst hij jou eigenlijk onder jou, het is beter als je hem samen gaat. Waarom ben je ook dan toch voor... Nou, wacht even. Dat is net. Het is net dat het beter is dat ze inworden. Wat ik denk dat belangrijk is, als je zoekt naar het Friese zwaarlandschap, dan kun je het onder de gegeven. Dit is de oplossing, ik net zo. Nee, maar dit is de volle oplossing. Nee, maar even een punt maatje. Want wat belangrijk is, denk ik. Wat belangrijk is naar de takomsta, is dat er nou keuzes maken worden en dat mensen in die ziekenhuizen, in die Friese zwaar is van, we gaan, nou, het gaat erom, waar doe je wat? Ja, maar dat is je daarom. Dat is precies wat Antonius ook zei. Wij maken naar die profielen van die verschillende ziekenhuizen. En dan gist het Frisius, dat is echt een ziekenhuis wat klasse had en wat top specialistische zorg verleent. Antonius krijgt een oorprofiel en dat kan elkaar aanvullen. En daar gaan ze naar op ziek. En dat is best mogelijk. En wat ik correct zei, ik ken beide bestuursvoorzitters en die binnen allebei de rij om oorgrenzen te zien. En geweldige bestuurders. Maar ik wil net sarcastisch klinken, maar hoe vind ik zo jou meneer Buma? Nou, ik begrijp op zichzelf wel dat het Sint-Antonius blij is. Maar ik maak er zelf die fout van. Klopt, maar ik heb mijn eerste ziekenhuisnacht was in het Sint-Antonius rond 1970 als jochie van 5. Dus het is het Sint-Antonius, hoe je het ook noemen. Oké. Ja. Het Antonius ziekenhuis. Maar het is natuurlijk wel. Ik vind dat de focus niet alleen hier, maar ook elders wel erg op het begrip ziekenhuis ligt. Het begrip zorg moet voorop staan. Ja. En in de toekomst hebben we minder nachten in de ziekenhuizen, maar als we er zijn, is het veel erger. Ja. En daar is gewoon nog wel een beetje de vraag of één ziekenhuis kan zeggen, maar wij gaan het zo doen. En dan aan de andere in Friesland zeggen, nu moeten jullie ook. En dat wordt denk ik de discussie die tijd, op zijn minst tijd kost. En die verliezen we, terwijl we voor echt grote uitdagingen staan. Friesland, we worden ouder, we vergrijzen. We hebben minder mensen om in de zorg te helpen, dus het wordt nog moeilijk genoeg om het te vullen. Ja. En ik denk dat we ook misschien wel meer nog behoefte hebben aan laagdrempelige zorg dichterbij dan een aantal tussenziekenhuizen, omdat we dan heel snel naar Leeuwarden gaan of zelfs naar Groningen. Want voor heel veel ambulances zijn goed uitgerust en rijden al verder. Dus ik vind dat het wel zo'n eenzijdige mededeling vind ik vooral jammer, omdat men op pad was met z'n allen. En als men met z'n allen beslist, ja, Sneek heeft een ziekenhuis, Heerenveen en Leeuwarden en Drachten, snap ik het. Maar eentje die zegt, ik stap eruit en een dag later, maar ik wil samenwerken, maakt niet meteen vrienden. Nee, maar dat is mijn punt. Ik snap het wel. Dat snap ik. Ja. Maar dat punt van de zwaar in de tak op zit er heel oors uit. En die was dichtbij. Er was meestal zo lang mogelijk thuis. En alleen nog in het ziekenhuis altijd maat. En daar had het Antonius nou juist zo'n mooi profiel, maar die thuiszorgorganisatie organisatie die er aan koppelen is. Dus die kennen dat streekziekenhuis van de toekomst kennen zij vorm aan. En dat maakt natuurlijk in de geerwerking in Friesland en natuurlijk in die relaties, omdat men is onderwijs met verschillende scenario's, maar er is een intense verklaring van een voorkeurscenario is uitsprutsen. En dan mag nog wel terug al je hoepels heen springen en dat dan insight van ja, maar dit risico wordt mij te groot, ik ging er uit waarom. Nou, dan vreegt dat wel wat. Maar ik denk, en dan kom ik weer op mijn punt, ik denk dat je nou bestuurders zitten bij die ziekenhuizen die dat onkennen en die er
echt een nijslag van Friesland mee te kennen. En ik hoop je echt dat gauw viermakken wordt. Want ik heb mijn mem, die werkt in Wietmassum. En ik wil heel graag dat mijn mem en alle oren uit omjouwing, uit Gaast, uit Makkum, op een fatsoenlijke wijze zwaar krijgen kunnen. En het liefst zo dichtbij mogelijk. En dat het kind maar thuiswaardig. En dat vanuit de baas van een goed ziekenhuis. Maar ik wil dat die zwaar van mijn mem, als die dat straks neder gaat, goed is. Ja. En dat was toch nou eventueel mogelijk op te tanken om de beruchte Fjouwer Angels. Toch? Ja, die schijnen er te wezen. Zij gaat het loert in de gemeente van Zuidwest. Dat is mij bericht, dus ik denk dat zul je ook wel bericht wezen. De Fjouwer Angels, dat is Siebert Sietsma, Marianne Poelma, Annette Imhoff en Janne Witske de Vries. Ja, die Joha Fjouwer Angels. Wat leuk. Mooi. Dus een lokweeske. Nou, maar ik wil wel zeggen, uw wethouder Marianne... Die term echt net? Nee, echt net. Ga je er wel een soort maar bemoeid? Ik ga natuurlijk een rol als bestuurder, maar ik als belangenbehartiger van uw inwoners. En dan is dit zo'n belangrijk onderwerp. Maar uw wethouder Marianne Poelman, die wil ik echt compliment niet aan, want die had haar het vuur uit de slof van Ron. En praten, je stem meer hier zuiver. Als brugvrouw. Ja, omdat het zo belangrijk is voor uw inwoners, maar echt breder voor het mbo, voor het bedrijfsleven. Er zit zoveel onvast, de ouderijnswaardig. Hè? Ja, absoluut. Maar ik wil richting het weekend. Ja, met ja, dat vind ik een goed idee. Wat zul je dit weekend doen? Je had er echt zin in, merk ik wel. Ja, ik heb er echt zin in. Dit wordt de belangrijkste vrouw van komende manje. Ja, de fietsafsterretop. Dus daar prepareer ik me op. Ik fiets net, maar we waren wel weer een ploeg uit het college wat fietst. En ik ga maar Marianne Polman in de fourageren wijn. Dus wij gaan langs de route. En ik zit natuurlijk ook bij het crisiscentrum, want er kan van alles gebeuren op Zandai. Dat hebben Vlien Erik mooi maken. Dus het is altijd spannend. Ja, iets maar rijden, een hele zwiere baan. En toen ben wij zaterdag het eigen van de Nullegong. Hè? De allerzwiste baan die zie je toen in Maat-West-Friesland. Zo, je 12 fietsers zien zitten. Maar zul je hem fietsen? Dit keer net, want ik ben een weekendje voort. Ja. Maar het laatste hier ga ik hem start. En ik ga hem in de achterjaren een paar keer wel zelfs fietst. Hoe vaak? 3 keer, denk ik. Hajo? Ik heb hem 10 keer zien fietsen. Een keer dat zie ik, hè? Nee, maar ik liep met krieken. Hoe vaak ben je trouwd? Nou, dat weet je toch ik, Johan. 10 keer. Ja. Mijn eerste ried ik toen ik 15 wie en toen heb ik zo'n achterkordien en daarna heb ik nog 3 fietsen zien, denk ik. Ja. Het weer de laatste aflevering van de Friese Weekend van dit seizoen. Vond zo'n bibberen gelukkig weg. Vond je het leuk? Nou, mooi. Ja, dankjewel. ik zal net fietsen. Bedankt, Sibro Buurma, Hajo Boots van Janne Witske van je komst. En na de simmer melden we eens weg maar een nieuwe Friese Weekend. Want dan, hoi.